ik ben succesvol geweest. Alleen merken als je de pest. Oh, sorry, de pest. Jongens, ik heb extra morfine genomen. Dan raak ik soms helemaal. En het woord was goed, dus. Maar soms de pest had. En hij heeft op zich vrij weinig reacties gekregen. En wat we nu gaan doen, is we gaan gewoon het land in. We gaan daar naartoe waar de patiënten zijn. En dat betekent dat we ons volgende materiaal naar de inloophuizen gaan. Dat betekent dat we ook in de oncologische afdelingen, waar verpleegkundig personeel echt meer tijd heeft dan gemiddeld. Als je een been gebroken hebt, dan ben je, nou, je weet hoe dat gaat. Mm-hmm. Maar als je kanker hebt, dan wil je toch wel netjes behandelen. Dat vind ik ook wel algemeen. En die verpleegkundigen worden dan, nou ja, ook gelijk, maar in ieder geval, die krijgen te horen wat het nou precies is. En dan kan een verpleegkundige, want zo'n persoon zit vaak de chemo, een dagje of een bloedtransfusie. En dan kan, en als iemand de sportblaadjes in de lezen of zo, van hey joh, hou je van sport? Ja, ja. En dan kan meteen die brochure helpen. Dus wij zijn ook allemaal een soort ambassadeur om dat verhaal te doen. Ja, dat zou ik wel heel fijn vinden. Jouw rol in bestuur, Hans, die wordt? Ja, ik word vooral verantwoordelijk voor Buddies for Life. En ik ga ook de coördinatie doen voor de life coaches. Dat zijn mensen die opgeleid zijn door het Nederlands Instituut voor Stervensbegeleiding. En de eerste intentie is om mensen een beetje landelijk in te delen. Dus afhankelijk van waar de aanvraag komt, dat er echt binnen 2-3 dagen een life coach bij de persoon is. En kan inventariseren van nou, meneer of mevrouw, wat speelt er? Dat we daar ook een beetje een lijn in hebben. En dan zeg ik tegen Miel, hup een buddy, en dan krijgen we een buddy, en dan gaan we het feest beginnen. Nu zijn dit allemaal vrijwilligers, dat is mooi van het woord vrijwillig ook. Die doen vrijwillig, die doen precies wat je wil. Of dat een dansje is, of een aardje zijn. Je ziet het ook in hun ogen, je leest iets van, nou, zeg maar wat ik bedoel, en dan doen we het. Dan lees je gewoon een af en na, maar deze stichting echt een succes. Maar eigenlijk is de vraag dan wel heel expliciet, hoe zouden deze mensen kunnen helpen? En dan expliciet Buddies for Life. Nou ja, kijk hier, ligt een prachtige folder die klaar is. Die krijgen jullie allemaal mee straks. En wat moeten ze daarmee doen? Nou, iedereen heeft bekenden die wellicht kanker hebben of een andere ziekte of terminaal zijn. Dit is de folder. Dit is de folder. Ja. Nou, ik hoorde net al van iemand van de life coaches van, nou goed, ik heb momenteel geen werk, maar ik ken heel veel mensen, mijn huisarts, de inloophuizen hier. Nou, ga erheen, hang je gedachte folders neer, ga eens een gesprekje aan. Nou, en doe dat allemaal. Dus je moet vooral iets doen. We vallen iets op pad. Oké, okay, dit onder de aandacht brengen en laten voelen van wij hebben iets bijzonders. Ja, en tegelijkertijd ook wat meer uitleggen van Topsoort Verlaag. Naast wat de buddies doen, hebben we natuurlijk ook de fun events. Maar misschien dat we hebben nog iets. Miel, we hebben nog veel meer. We hebben ook de fun events. Ja. En dat is? Nou goed, dat zijn evenementen of festivals waar we met mensen die terminaal zijn naartoe kunnen gaan. En dat doe ik ook een beetje voor, want ik heb een redelijk goed netwerk in de buurt van Rotterdam. In de buurt van de Fun. In de buurt van de Fun, de topsportstad van Nederland, hè, zeggen ze altijd. En, zeker, Feyenoord, hè? Ja. Ga door. Ja, het is afgelopen week, maar persbericht gaan er al uit, denk ik. Is de Rotterdam Topsport, dat is een organisatie die alle topsports in Rotterdam ondersteunt. Die hebben officieel toegezegd Topsport voor Life te ondersteunen. En dat betekent dus, iedereen die terminaal of ziek is en die naar een topsportevenement in Rotterdam wil, dan kunnen we een telefoontje voor plegen en die krijgen een mooi plekje. Hetzelfde doen we nu met de Ahoy en daar gaan ze waarschijnlijk naar.